Hey zus, ik weet iets. Ik zet de teletext dating site aan. Misschien raak je zo aan een lief, hè? Liefste Jolanda, zie hier een foto van mij. Nu, ik had je beloofd een gedicht te schrijven over wat liefde is. Wel, hier komt het. Liefde is ik ruimte zal er scheppen altijd waarin zijn voor een je. ander zichzelf kan zijn. Best dat hij niet doorhad dat mijn mama een hele tijd achter ons liep. Jeetje, ik ben de tijd compleet uit het oog verloren.